en welkom bij deze nieuwe video. Ik ben op de hoogte van het feit dat mijn foundation te donker is, maar we gaan dat dus zo meteen fixen. Oh my gosh, het lijkt echt veel extremer op beeld dan in het echt, maar oké. Vandaag gaan we Essence testen, jongens. Ik heb de nieuwe voorjaarcollectie van Essence. Ik heb die gekocht en ik stond erbij stil dat ik al een hele lange tijd geen Essence meer heb getest. Terwijl Essence en Catrice, I love it. Catrice heb ik nog wel heel vaak getest, maar dat is ook omdat ik die ontvang in PR en Essence niet. Dus dat is ook waarom ik Essence nou al een tijdje niet heb laten zien, maar het kwam ook gewoon niet in me op. En ik zat op een Boozy Shop en ik zag dat er een nieuwe voorjaarscollectie is van zowel Catrice als Essence. Ik heb ze allebei besteld en we gaan ze allebei reviewen. En vandaag gaan we eerst Essence doen en dan aanstaande zondag komt de voorjaarscollectie van Catrice op mijn kanaal. Dus abonneer om die niet te missen. En ik heb weer een aantal producten. Kijk even dit. Ik heb zoveel als kan gewoon besteld. Het was weer allemaal super goedkoop, obviously, want het is Essence. En ik moet zeggen, ik heb een aantal producten van Essence die ik echt geweldig vind. Zoals de Banana Brighten Up Poeder. Hun lipsticks. Ik hou van Essence. Maar ze hebben ook af en toe producten waarvan ik echt denk van ja, dit is wel echt bar en bar slecht. Maar goed, we gaan dus vandaag de nieuwe producten testen, aanbrengen en kijken wat we ervan vinden. Dus vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Oké, jongens. Let's do this. Ik heb vandaag uitzonderlijk ook iets voor de wenkbrauwen. En dat is deze wenkbrauwgel. Ik ga beginnen met de Essence Thick & Wow Fixing Brow Mascara. Ik heb hem in de kleur 4 Espresso Brown en hij kost €3,95. Oké, dit is dus gewoon een wenkbrauwgel in een hele donkere kleur. Dit was volgens mij de donkerste kleur. Even kijken, ja. Je hebt 1, 2, 3 en 4 en ik heb de donkste. Dit is een hele donkere bruine kleur. En die heb ik ook al vandaag gebruikt voor mijn wenkjes. Hij heeft best wel een grote borstel. Dat vind ik altijd niet zo fijn, want dan maak je al sneller een bende. En hij is ook super gepigmenteerd. Te veel naar mijn mening voor een wenkbrauwgel. Ik heb er ook echt een bende van gemaakt, terwijl mijn wenkjes er echt heel mooi en strak uitzagen. En ik moest het ook weer gaan bijwerken, want ja, het was gewoon echt een bende. En het geeft te veel af. Ik ben best wel gewoon een fan van wenkbrauwgels met een kleur. Al gebruik ik die niet echt heel vaak, want ik heb niet heel veel kleur nodig. Ik heb vrij donkere wenkbrauwen. Alleen deze is gewoon echt too much. Er zal misschien wel een groep mensen zijn die dat juist graag wil. Die misschien niet veel wenkbrauwhaartjes wil en juist veel kleur wil hebben. Maar naar mijn mening maak je hierdoor gewoon veel te snel een bende. Dus ik vind deze helaas al niet zo fijn. Dus we gaan al van start met iets wat ik niet zo goed vind. Nou, zoals ik al zei, heb ik al foundation op. Want ik heb alleen een nieuwe concealer. Dit is de Essence Multitask Concealer. Ik heb hem in de kleur Teen Peachy Ivory. En hij kost €3,69. Super goedkope concealer. Maar ik moet al zeggen, ik heb een vooroordeel. Want als ik er zo naar kijk, denk ik niet dat dit iets gaat zijn. De kleur heb ik gewoon gegokt. Het is wel echt een hele lichte kleur. Ik denk misschien zelfs iets te licht. Maar whatever. Ik heb liever een te lichte concealer dan een te donkere. Elke concealer met zo'n soort van kwastje is altijd slecht. Heeft gewoon geen dekking. En ik hou van een concealer met echt een dekking. Er staat op multitask. Dus voor meerdere dingen te gebruiken. Er staat dat het wallen, oneffenheden en donkere plekken camoufleert. Super gepigmenteerd. Dekt medium tot volledig. Creamy. Blend moeiteloos in. Voed je huid met hyaluronzuur. Bevat cafeïne. Cruelty free. Clean beauty en vegan. Nou, er staat dus online dat het een medium tot volledige dekking zou moeten hebben. Dat weet ik niet. Dit soort concealers hebben dat vaak niet. Maar ik hoop wel dat het gewoon echt is. Ik vind het ook fijn dat er cafeïne en hyaluronzuur in zit. Dat is echt ideaal voor hier zo voor je wallen. Om die wat minder te maken. Ik heb best wel veel donkerheden hier zo in mijn binnenste ooghoeken. En die wil ik altijd volledig hebben bedekt. Dus ja, ik ben benieuwd hoe dit gaat werken, jongens. Deze pony is niet echt handig als je je opmaakt. Maar whatever. Laten we het gewoon gaan doen. Je moet het gewoon zo draaien. En dan moet de concealer zo uit het kwastje komen. Als je hem voor het eerst gebruikt, moet je altijd wel eventjes draaien, maar dat is gewoon normaal. Hier is het al. Ja, het is echt heel licht. Waarom ben ik voor zo'n lichte kleur gegaan? I don't know. Ik moet wel zeggen, nu ik hem zo aanbreng, hij is wel lekker dikker. Dus dat hij misschien heel veel dekt, is misschien gewoon wel echt de waarheid. Want hij is nu al heel erg dik. En jongens, ik ga vanavond uit eten. En ik heb dus echt een hele planning vandaag. Dus ik hoop dat deze make-up look gewoon echt goed wordt. Want ik heb geen zin om er gewoon niet uit te zien. En ik heb ook geen zin om me opnieuw te moeten opmaken. Dus ja. Oké, jongens. Hij heeft zeker een volledige dekking. I love it. Maar hij is super stroef. Hij blendt heel stroef uit. Oh my gosh. Ik heb nog nooit zo'n stroeve concealer meegemaakt. Maar hij heeft wel echt wat dekking. Inderdaad, medium tot volledig. Maar jongens, hij is echt gewoon totaal niet vloeibaar. Hij is echt super stroefjes. Kijk, het kost me echt veel moeite om het te blenden.
Dus ik denk dat als je hem aanbrengt, je echt gelijk moet gaan blenden en niet te lang moet wachten. Want anders ja, blend je gewoon voor geen reet meer. Ik ben op zich wel blij met de kleur. Die is op zich wel gewoon goed. Is niet per se te licht. Oké, dit was zo niet wat ik van deze concealer had verwacht. What the F. Ik had hem veel meer lichtgewicht verwacht. Hij is ook een beetje best wel zwaar. Ja, het is echt een medium tot volledige dekking. Ik zie nog echt mijn donkerheden hier. Het is wel zeker beter dan dat ik had verwacht, maar... Ik heb ook niet iets van, ja, dit is echt top. Hij mag echt wel iets meer dekken. Dit is echt een medium dekking. Ik ga gewoon hier even iets meer aanbrengen. Er staat online dat het moeiteloos in de huid blendt. Nou, dat is echt totaal niet gewoon. Oké, nou, dit is het dan. Nou, we gaan verder. Ik ga mijn gezicht bronzen met deze bronzerstick. Dit is de Essence Baby Cut Bronze Bronzing Stick in de kleur 10 Cinnamon Spice. En hij kost €2,95. Super goedkoop, like what the F. Er was ook maar één kleur. Dit was de enige kleur. Hij is wel een beetje beschadigd. En dat heb ik niet gedaan, want ik heb hem nog geen één keer opengemaakt. Dus dat is uniek. Nou ja, ik ga hem gewoon aanbrengen. Staat er iets bij de claims. Gewoon creamy. Heeft een mooie glow voor een mooie zomerse gebruinde tint. Nou, laten we het proberen. Oké, de kleur is op zich wel goed. Brengt wel een beetje stroefjes aan. Laten we kijken hoe makkelijk dit te blenden is. Waarom is alles zo stroef? Wat is dit? Het heeft wel echt een prachtige kleur. Het is inderdaad een hele mooie zomerse warme kleur. Oké, dat had ik niet verwacht. Ik wilde alweer gaan klagen erover, maar... Oh, het blendt echt makkelijk in. Hij is wel een beetje stroef, maar ondanks dat blendt hij wel makkelijk in. En de kleur is ook mooi. Er is echt maar één kleur, dus dat moet je wel weten. Dit geeft zeker een mooie zomerse gloed. I like it. Niet verwacht. Oké, ik ga even mijn gezichtsmake-up afmaken. Kom ik zo bij jullie terug. Oké, ik heb wat poeder aangebracht. Wat neuscontourpoeder. Hier zo een beetje gebaked, et cetera. En nou zie ik er best wel goed uit. Ik heb ook een heleboel lipproducten. En ik wil er alvast eventjes nu eentje aanbrengen. En dat is deze. Dit is de Essence Juicy Balm Shiny Lip Gloss. In de kleur 103 Pride Papaya. En hij kost €1,29. Deze waren ook echt overhyped op TikTok. Maar deze heeft Essence echt al jaren. Ik heb ze ook. Ik heb er nog meer. Ik kan ze zo 1, 2, 3 even niet vinden. Maar ik heb een heleboel van deze Juicy Balms van Essence. En deze zijn, zoals de naam al zegt, super, super juicy. I love it. Dit is een best wel rode, oranje-achtige kleur. Een hele warme kleur. En ik dacht, deze ga ik gewoon nou alvast een beetje aanbrengen voor wat hydratatie. Maar als je echt houdt van een super juicy, glossy lip... Dan is dit echt het perfecte product voor jou. En ze ruiken ook altijd echt heerlijk. Dan heb ik iets voor de ogen. Iets van Essence wat ik nog nooit heb geprobeerd. Ik ben nooit een fan van de Essence oogschaduwformules. Dus ik ben blij dat ze nou iets anders hebben. En dat is een liquid eyeshadow. Dit is de Essence Luminous Eye Tint Liquid Shadow. In de kleur 01 Dazzling Rose. En hij kost €2,95. Ook weer super super goedkoop. Oh my gosh. Ik begrijp gewoon niet hoe Essence het voor elkaar krijgt. Om zulke betaalbare producten te maken. En dit is dus gewoon zo'n liquid eyeshadow. Ik ben heel benieuwd. Ik heb een heleboel liquid eyeshadows. Maar ik besefte mij dat ik helemaal geen roze heb. Dus ik heb de roze kleur genomen. Er zijn in totaal 3 kleuren. En deze is zo heel mooi lichtroze. Oeh, hij is lekker heftig. Kijk even dit. Ik hoop dat hij gewoon goed gaat uitblenden en zo. Dus... Ik ben benieuwd. Ik ga heel even voordat ik begin. Ik wil even een soort van basis leggen. Dus ik pak even deze matte blush van DA. En die ga ik heel even in mijn arcadeboog doen. Als basis. Zo, dan is het tijd voor de liquid eyeshadow. Laten we het gaan aanbrengen. Ik breng gewoon zo aan op de lid. Zo, en dan heb ik een platte fluffy kwast van Morphe. Dan ga ik het zo indrukken. Op mijn ooglid echt zo indrukken. En dan een beetje uitblenden richting mijn arcadeboog. Mijn haar zit echt altijd in de weg. Kijk, ik moet wel zeggen dat de glitter nou wel een beetje vervaagt. Ik ga het ietsje hoger aanbrengen. Oké, ik moet zeggen, ik vind het wel mooi. Ik zou het niet meer 2 keer aanbrengen, want het is nou een beetje lekkerig geworden. Ik ga een beetje van die matte kleur terugbrengen in mijn arcadeboog. Oh nee, ik vind helemaal niks. Het wordt super vlek. Wat is dit? Kijk even dit. Het is helemaal patchy. Nee, I don't like it. Maar ja, ik moet het nou ook gaan aanbrengen op het andere oog. Anders matcht het niet meer. Ik doe hier gewoon 1 laag en dan begin ik al gelijk iets hoger. Liquid eyeshadows zijn altijd zo moeilijk om mee te werken. Je moet echt een hele goede hebben om een mooi effect te krijgen. Dus ik was ook al wel een klein beetje sceptisch. Maar ik had toch nog gewoon goede hoop. Want ja, je weet het nooit. Ja, 1 laagje is op zich mooier. Dan is het wat meer egaal. Maar dan is het effect ook wel echt wat minder. Ik zie echt wat minder pigment en wat minder glans, zeg maar. Dus dat wel. Maar ik ga toch gewoon houden op 1 laagje. Want anders wordt het weer helemaal zo... Vlekkerig als bij het andere oog. It's giving nothing. Ik ben weer terug. Mijn ooglook is helemaal af. Ik heb een eyeliner aangebracht en wat nepwimpers. En jullie mogen raden welke wimpers ik op heb. Heel shocking. Maar ik heb weer mijn Eyelure wimpers op in de stijl nummer 112. Mijn favorite wimpers, dat weten jullie. Nou ga ik verder. Ik heb al gebronst dus gewoon met deze stick. En nou heb ik ook een nieuwe blush. Dit is de Essence Pure Nude Baked Blush in de kleur 08 Berry Cheeks. En hij kost €6,49. Nou, deze kost ietsje meer. Bijna €7. En ik heb een
best wel een donkere kleur genomen. Ik denk gewoon omdat dit een kleur is die ik niet echt heb. En ik heb heel veel blushes, want ik hou van blushes. Dus ik heb er heel veel. Maar zulke donkere kleuren heb ik niet echt. Dus ik dacht, ja, laat me die gewoon halen. Ik denk dat die echt wel beter zou staan als ik ben gebruind. En dat ben ik nu niet. Ik ben nou echt op mijn lichts. Maar whatever, we gaan het gewoon proberen. Het is een hele mooie baked kleur. Heel mooi glowy. Hij is wel heftig, dus ik ga het gewoon doen. Ik ga gewoon een heel klein beetje eerst aanbrengen. Ik wil niet te veel aanbrengen in één keer. Super veel pigment. Ja, er is echt veel pigment. Ik ga ook gewoon gelijk een beetje hier aanbrengen aan de andere kant. Er is echt veel pigment, dus je hoeft echt maar een heel klein beetje aan te brengen. De kleur is wel heel mooi, maar hij is eigenlijk op dit moment wel iets te donker voor mij. Dat had ik ook wel al een beetje zo ingeschat. En ik moet zeggen dat het ook niet heel goed blendt. Het blendt eerlijk gezegd echt voor geen rol. Oké. Ik ga er gewoon even overheen met mijn spons om het wat minder te maken. Oh nee, het blendt echt voor geen... Oh, wat erg dit. Ik ga er even overheen met wat poeder. Om het wat minder te maken. Oh nee, dit is echt helemaal niks. Dit was een van de producten waarvan ik echt dacht van dit gaat echt prachtig zijn. Maar het blendt gewoon niet. Gewoon los van de kleur, het blendt gewoon niet goed. Oh nee, dit is echt... Nee, ik weet al gelijk wat ik ervan vind en ik vind helemaal niks. Dus laten we gewoon snel verder gaan met een nieuwe highlighter. Dit is de Essence Gimme Glow Luminous Highlighter in de kleur 10 Glowy Champagne. En hij kost €3,49. Nou, dit is ook een van de producten waarvan ik denk dat hij goed gaat zijn. Maar ja, na dit fiasco ben ik nou een beetje sceptisch. De kleur is wel echt heel mooi. Een hele lichte champagne kleur. Dat is altijd mijn fave kleur. Ja, ik denk dat dit wel echt mooi gaat zijn. En ik denk ook dat het echt heftig gaat zijn. Er zijn in totaal volgens mij... Er zijn twee kleuren. Deze champagne kleur en een meer roze kleur. Oké, laten we het gewoon gaan doen. Ik ben niet meer zo'n fan van hele heftige highlight. Dus ik hoop dat hij meevalt. Ja, hij valt ook wel mee. Ik had wat meer verwacht. Hij valt wel wat mee. Maar hij is wel heel mooi. De kleur is echt perfect. Oh, ik had het echt veel heftiger verwacht. Het is helemaal niet zo heftig. Daar ben ik op zich nu wel blij mee, maar... Ik breng ook een klein beetje op mijn neus voor de neus highlight. Ik had gewoon wat meer glans verwacht. Ik vind hem een beetje dof. Ik denk dat dat het beste woord is ervoor. Een beetje doffig. Ook een beetje aanbrengen in de binnenste ooghoeken. Ja, kijk, er komt helemaal amper geen glans vanaf. Zien we dit? Wacht, ik ga het even vergelijken met iets. Ik heb hier deze van Catrice. Qua kleuren lijken deze heel veel op elkaar. Maar ik ga jullie laten zien wat een echte glans is. Ik pak een beetje dus van deze. En die ga ik aanbrengen hier in de binnenste ooghoek. Zien we dit verschil met deze glow en deze glow? Dit is echt gewoon bijna helemaal niks. De producten die ik verwachtte slecht te zijn, zijn goed. En andersom ook. Oké, en dan heb ik nog drie lipproducten. Ik ben gewoon lekker gegaan voor drie. En ik ga eerst beginnen met deze. Dit is de Essence Space Glow Color Changing Lipstick. En hij kost €3,29. Deze was ook een hype op TikTok. Essence heeft heel vaak van die kleurveranderende lipproducten. Dus ik ben benieuwd. Ik ben niet echt een fan van de kleurveranderende lipsticks. Want die worden vaak best wel roze. En ik hou niet per se van een hele roze lip. Maar dat is wel echt een persoonlijke voorkeur. Ik hou altijd van meer een bruinige nude lip. Dit is hem dan. Hij is dus zo paarsig. Wel echt prachtig. Kijk even hoe mooi en uniek dit is. Maar hij zal waarschijnlijk gewoon wat roziger worden op de lippen. Laten we het gewoon aanbrengen. Dit is dus de before. Ik heb al vrij roze lippen van mezelf. Dit is gewoon zo'n lipbalmpje. Ja, ik zie de kleur al gelijk. Zie je dit, jongens? Terwijl ik het aanbreng, is het al gelijk van kleur aan het veranderen. Het is een beetje paarsig rozig. Ja, dit is gewoon ideaal gewoon voor een meer everyday no make-up make-up look of zo. Nee, niet echt eigenlijk, want hij is best wel roze. Het is gewoon letterlijk een balmpje. Zo brengt hij aan. Ik vind dit soort producten op zich wel fijn. Ik ga hem er snel afhalen, want ik wil niet dat hij mijn hele lippen steent. Want ik wil nog iets anders aanbrengen. Ik heb hier nog een kleurveranderend product. Dit is de Essence Electric Glow Color Changing Lip and Cheek Oil. En hij kost €3,69. Oké, dit is dus een soort van olie. En hij is zo groenig. Heel raar. Maar het is ook te gebruiken als blush. Ik heb vaker een olieachtige blush aangebracht. En ik vind helemaal niks. Olie op je gezicht is gewoon niet mooi. Het werd één grote vettige bedoeling. Dus daar ga ik hem ook zeker niet voor gebruiken vandaag. Maar wel gewoon voor de lippen. Laten we hem openmaken. Oh nou, dit is het gewoon. Hij brengt niet groen aan. Hij brengt gewoon kleurloos aan. En hij ruikt wel echt heerlijk. Maar ik zie al hier zo, kijk, hij wordt een beetje zo roze. Dus deze gaat ook weer lekker rozig zijn. Het is wel echt een olie. Als je daarvan houdt, dan vind je dit heel fijn. Hij is best wel waterig ook. Ja, en ik zie het effect al gelijk.
Deze is echt roze. Deze is nog roziger dan deze. Ik hou van een lipolie, alleen vind ik deze iets te waterig. Ik zie ook helemaal zo hoe het is gaan bloeden, zo buiten mijn liprand. Ik heb het gevoel dat dit echt al over je gezicht gaat smeren. En dat wil ik echt absoluut niet. Oeh, de geur komt ook helemaal in mijn mond en alles. Jongens, deze vind ik echt helemaal niks. No, no, no. Ik ga hem eraf halen. Snel eraf gehaald. We gaan verder met het volgende. Dit is de Essence Tinted Kiss Hydrating Lip Tint in de kleur 4. En hij kost €2,95. Oké, we hebben hier een lip tint. En ik heb hem dus in deze beetje herfstachtige bruine oranje nude kleur of zo. Ik kan echt nooit iets gewoon normaal beschrijven. Het is een lip tint met een creamy textuur en een natural finish. Dus laten we gaan kijken. Deze kleur matcht niet echt met deze roze vibe, maar whatever. Oeh, hij is echt heel oranje. Zie je dit? Ja, het voelt ook echt aan als een lip tint. Gewoon een hele lichte oranje tint, zeg maar. Het mengt nou wel een beetje met het roze van die andere lipglossjes. Deze voelt super dun aan. Super dun en licht gewicht. Alsof je echt niks hebt op je lippen. Het voelt gewoon letterlijk aan als wat je verwacht van een lip tint. Oké, hele aparte textuur. Beetje ook een whipped textuur. Ik vind de kleur helemaal niks. Ik was ook een beetje aan het struggelen om hem echt mooi strak te krijgen op mijn lip, maar het voelt wel echt letterlijk aan alsof je niks hebt op je lip. Ik ga het even een beetje laten drogen. 5 minutes later. Ik heb het een beetje laten opdrogen, maar ik vind het helemaal niks. Het is een lip tint. Het is geen lipsteen. Ik persoonlijk, als ik zoiets aanbreng, dan doe mij dan maar gewoon een lipsteen. Die gewoon, zeg maar, echt een afdruk achterlaat op je lippen. En je gewoon helemaal niet meer voelt en niet meer afgeeft. Deze geeft wel gewoon echt nog vol af. Ik denk voor de Gen Z generatie, die gaan dit echt geweldig vinden. Want het is gewoon heel naturel, zeg maar. Gewoon een kleine beetje soort van ombre lipje. Maar ik vind echt helemaal niks. Ik ga denk ik ook nog deze gloss er gewoon op aanbrengen. Want ik vind de kleuren wel matchen. Lekker zo rood vuurachtig. Oeh, I like it. Mooie combinatie dit. Nou mensen, dit was het dan. Wat vinden we van de look? Nou, het ging vandaag niet per se heel goed. Er zijn wel een aantal producten die ik echt fijn vind. Maar het meeste van vind ik eigenlijk niet zo. De echte winnaar van vandaag is deze bronzen stick. Ondanks dat er helaas maar één kleur is, is die wel echt heel fijn en makkelijk om mee te werken. En ik ben ook wel toch wel een klein beetje onder de indruk van de concealer. Ik had het niet verwacht. Het is niet de beste concealer ever. Ik vind hem net iets te stroef. Als ze dat hadden veranderd, was hij wel echt gewoon geweldig geweest. Maar ik vind hem op zich echt oké. Hij is gewoon prima. Voor de rest, ja, de rest vind ik allemaal gewoon niet zo. Ja, deze is ook wel gewoon oké. Deze glossbom en deze ook wel. Deze twee lipproducten zijn ook oké. Maar echt het beste is echt deze bronzer. Ik ben in shock. Ik ben ook heel benieuwd naar jullie meningen. Let me know in de reacties. Wat vinden jullie van de collectie? Ik vind het toch wel over het algemeen een klein beetje een teleurstellende collectie. Ook niet echt wow producten of zo. Ik had wel gewoon iets betere kwaliteit verwacht. Ik weet dat de prijzen laag zijn. Maar als het er gewoon niet uitziet, ziet het er gewoon niet uit. En iedereen wil wel gewoon er mooi uitzien ondanks de prijzen. Dus ja. Dus ik ben heel benieuwd. Let me know in de reacties. En laat me weten wat voor video's jullie nog meer willen zien op mijn kanaal. Aanstaande zondag is dus de Catrice voorjaarscollectie. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hier om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!